Saki, tabay ta historia ku mi nieto na tabay sa ku men presa bin planta kinang, eta planto ku mista kita pa sempre. Mi nombre está Olivia Samiadi, a mí está pensionada, me traje 44 años de enseñanza. Me quiero invitar a tour e gente na kuta mi edad manera gente grande, para buy gym, para hacer curva costa. Na butin ko cha. To? 1, 2, 3, 30. Mevrouw Olivia 30 minuten. Samiadi zeg je het goed? Ja, Samiadi. Die is 44 jaar werkzaam in het onderwijs. Ja. En ze houdt niet op. En in Minocchia tampoco. Nu werkt ze ook in speciaal onderwijs. Ja, hij studeert aan En je ziet hoe stevig ze is, gaat naar de gym, elke dag. Ja. Nee, 3 keer. 3 keer per week. 3 keer per week naar de gym. Ja. En u hebt goed gevolgd, want wij hebben inderdaad als prioriteit op dit moment herbebossing van Aruba. Ja. En het begint uiteraard in ieder steun. Ja. En u geeft daar een heel mooi voorbeeld van, dus we waarderen het.